Maar ben je zelf ook heel actief op Facebook en Twitter en zo? Ja. Ja, het is tegenwoordig natuurlijk hartstikke mooi dat je via social media zo in contact kan gaan met fans en dat soort dingen, mensen die je volgen. En als je vroeger moest je sms aan natuurlijk. Dat is ook niet alles. En tegenwoordig, ja, met foto's, Instagram is natuurlijk heel mooi. Dat je direct je foto's kan delen en mensen kunnen daar weer op reageren. Ja. En tegenwoordig staat ook alles op, geloof ik. Als je iets op Facebook zet, dan kunnen ze dat ook weer op Twitter en Instagram zien. Ja, dat kan. Dat wordt steeds hipper. Ja, ik vind het ook leuk om het bij te houden. En zoals gisteren had ik een dinnershow en als ik dan de volgende dag wakker word, dan ga ik met een bakje koffie op de bank zitten en dan eventjes op Facebook kijken wat de reacties zijn en zo. Ja, dat is leuk. Dat vind ik hartstikke leuk om te zien. Ja. Hey Patrick, heb je als tot slot zelf nog iets waarvan je zegt dat wil ik ook nog even vertellen, dat wil ik de mensen nog even laten weten? Ja, het is lastig, er is een hoop op komst, dus ja, ik ben wel weer trots op mijn, 12 april trouwens, dat is volgende week zondag. Ik ben in de race om de nieuwe huishouden te worden van Jantjes verjaardag, bekend café, dan ons plein. Oké. Dat is wel een dingetje. Dit is de finale, dat wordt spannend. Er zijn 12 deelnemers en 12 finalisten, zeg maar. Dus het wordt gasgeven. Maar ja, ik heb horen zeggen dat mensen me wel als een redelijke kans hebben zien, dus ik kan uit het best doen om het te winnen. En dan gaat de focus nu eigenlijk een beetje op. Oké. Dus we gaan het zien. Ja. Nou ja, wij gaan het ook in de gaten houden. Ik ben benieuwd. Ja, laten we afspreken dat we binnenkort weer eens een telefoongesprekje hebben of wellicht in de studio eens een keertje een kopje koffie doen. Nou, lijkt me goed. Koffie staat klaar hoor, geen probleem. Ja, leuk, moet je doen, lijkt me hartstikke leuk. Ja. Hey Patrick, dan ga ik je voor nu bedanken in ieder geval voor het telefonische interview. Heel graag gedaan. Vond het erg gezellig en nou ja, wie weet zien we elkaar inderdaad eens een keertje hier in de studio, zou leuk zijn en we blijven je inderdaad uiteraard volgen. Hartstikke leuk. Ik wens jullie heel veel succes met de uitzending en bedankt voor het interview. Hey, dankjewel en uiteraard wil ik jou zelf vragen of je de nieuwste single aan wil kondigen. Natuurlijk. Hier is Patrick van Veen met Morgen is de dag. Dankjewel Patrick. Doeg. Doeg. Oh, ja.